Het asbest ziet in de daksplaten van het bedrijf aan de havens. Voor het skimaakbedrijf uit Nieuw-Amsterdam nog een hele put om het goed op te redden. Ja, dat is een hele klus. We lopen hier ook met 10 mensen, dus we zijn echt druk bezig. Ja, het is echt een enorme klus, dat klopt. Boppen dat moet je hem ook nog de huisbesten vieren. Ja, dat klopt. Dat hebben we er ook bij. Wij hebben voor bepaalde mensen die niet in de tuin kunnen komen, toch huisdieren hebben. Ja, die moeten we voeren. Van de 100 evacuaire bewenners is elke niet weer om. Alleen het huis van de brand is nog net toegankelijk. Boorman Bouwe-Jan Bouma ben het nijste loods. En wie van de monie van de lijst niet thuis kwam. Hij had zelfs nog mij geholpen met blussen. Wij stonden eigenlijk te spuiten en het rooide asbest om je heen. En dat is werkelijk weer, want ik ken jongen haast een sjen letten. Je moet maar een sjen wat er in de tuin laat. We hebben al van zulke grote braken. Nou, wij stonden te spuiten en daar kwam het door. Denk je op zandstuit en ook aan je eigen zoens? Nee. Nee, absoluut niet. Het is, wij moeten redden wat er te redden valt en zo hebben wij het gedacht. Absoluut net ons. Nee.